Het wordt nog oorbrutsen hier, het oude beziekerscentrum. Ja, beziekerscentrum zeggen wij dan vaak, maar het is eigenlijk kennis- en informatiecentrum. Het Stichting Terphegemeente, maar die naam vorig jaar het verloren. Wij hebben kennis oer, terpen, wierden, sjerken en vooral hier in Hegemeente vanzelf. En dat dragen we dus uit vanuit dit gebouwtje, wat het vroeger weer, wat nooit in de vlakte gaat. Wij als Verwerd Hegemeente hadden in 2018 een dwarsvisie opzet. En in die dwarsvisie zit natuurlijk van alles in. Dat we de beleefbaarheid in de dorp houden en in sport, maar ook in de recreatie en in de cultuur en in het toerisme. En dan willen we daar wel behind houden. Dus op een juiste manier proberen hier de toeristen heen, de zogenaamde slow mover. Mensen die hier per fiets of rennen en even genieten willen van extra mooie dingen die we hier hebben. Nou, de terpen, zowel niet verder dan in Hegemeinde, ben uniek. De Hegemeinde natuurlijk helemaal, maar de heegste terp. En maar verder ook maar het bekende Vrijhof daar in het midden. En die combinatie proberen we als dwarsbelangen. Dat zit ik in de dwarsvisie. Hoe krijgen we die nou meer van het voortlucht? Nou, dan is dit natuurlijk als bezoekerscentrum een heel mooi voorbeeld om daarbij bij te jaren. Het is in de lijn van de orenbebouwing. Aan de randen van die terpen, zodat we hier nou ongeveer staan op de randen van de terpgroen. Daar staan meestal de scoren en zo wat heen. Het gebouw ziet er ongeveer extra uit. We vinden het heel belangrijk natuurlijk dat er een beleving en beweging is in dorpen. Met name in deze hoeken weer in het noorden van Friesland. En we zijn heel blij natuurlijk dat nou eindelijk na een hele lange periode dat er nog beweging is en dat er wat gebeuren gaat voor de toekomst. Wij hier in Noord altijd al het museum, met alle terpvondsten. Archeologen die zeggen, je hebt eigenlijk de mooiste terpvondsten die hij wel in bezit. Dat is op dit moment leidt het in het Fries Museum zelfs. Daar is het ook van, dat zijn de eigenaren, maar dat wordt buis geëxposeerd. Dat komt aan ze weer om natuurlijk. Dus het wordt weer een museum, maar we hebben ook een toeristisch informatiepunt. Daar kunnen hier bezoekers komen natuurlijk en die kunnen we informeren net alleen over de terp en het sjerken en de rouwborden, maar ook vooral over de omjouwing. De fietsroutes zijn er, wandelroutes zijn er en dat kun je hier buis vinden.